Nee, ga eens mooi af. Zo. Allebei aangeven, joh. Nee, die heeft geen dag. Kijk je naar eens meer. Ik heb dat een kranenboek mee genomen. Dag Twister. Kranenboek. Hallo. Moet je die zelf kopen? Nee, hij kan niet van de grammen pakken. Maar die zitten niet. Nee, zeggen ze weer. En dan koop ik dan die goedkope spijker ook, maar ik is geen geknikkerd wordt. Ja, ik kan er niet uitzien, dat is geen visitekaartje. Maar dan wil je, is hij aan de computer, dan wil je natuurlijk niet meer. Ja. Hey. En nou gedwongen om mee te gaan. Ik ga dan op de helemaal ook met die flappen erop. Zeg, kom. Maar ja, bij ons mag je niet je eigen kleding aannemen. Daar ook niet, want kijk niet voor dat soort sportpak. Hij moet werkschoenen aan hebben, hij moet een 2 van de gamma aan hebben en een werkbroek. Nou goed, als ze dat toelaten, ik zou het niet toelaten. Bij ons hebben inzwangere vrouwen dan vaker een eigen spijkerbroek aan, maar dan gaat het even verplicht van die doen. Je hebt wel verschillende modellen. En je hebt blouses en blouses lange mouwen en polo's en truien, dat wel. Maar je moet gewoon niet... Ja, maar ik vind het ook, waarom niet? Dat komt. Ja, als hij heel veel anders dat die broek niet blijven zitten, dan ga ik het niet passen. Ja, dan heb ik zoiets van, ik zeg, dan kom ik niet met de spijkerbroek, ik zeg, dan kost die... Ja, maar ik had wel een kapotte spijkerbroek. En een twist. Dat was een poepje ruiken. Nee. Dat is echt zo, daar heb ik ook veel op te doen. Je bent Ja, maar dan had je van die flappen. Je bent er. Dus, en die broek was 12 uur. Tikkie. 10 miljoen. Dus dat dan vind ik niet om te zoeken, dus te strijken. Moet ik je wat meegeven? Heb je nog strijdingen? Ja, ik weet niet of dat hetzelfde is als wat jij hebt, maar ik weet niet of dat stevig genoeg is. Voor de zomer op de... Ja, ik heb wel, maar dat doe ik in dunnere stof. Ik weet niet of je die sterk genoeg want daar weet je bijvoorbeeld dikker. Kijk, toen passen ze nog onder tafel. Even kijken waar je naar. Nou, anders ga ik weer maar voor de kring. Of is die te dun? Dat weet ik niet. Weet ik niet. Oh. Daar genoeg in? Ja, 2, 5, nee, 4 procent.